Hey allemaal, en wat leuk jullie kijken naar een nieuwe aflevering van Mindtopia. En dit keer gaat het over mij en de docs van de RVE. Ben je benieuwd? Laat even een like achter, abonneer als je dat nog niet hebt gedaan en dan gaan we nu beginnen. Zo, nou gisteren echt een rondleiding gedaan hier, maar het is nu overdag en ik loop gewoon tegen een gebouw aan. Lekker handig. Ik ben echt onhandig de laatste tijd. Maar ik was hier gisteren ook even langsgelopen en ik zie hier allemaal RVE-banners en hallo, wat heb jij mooie gear aan. Hoi. Goeiedag. Ja. Nee, maar ik zie allemaal RVE-banners. Even kijken hoor. Of deze panden van mensen zijn die ik ken. Nee, niet mij naar binnen duwen. Nee, dat is niet de bedoeling. Oh, dit is... Nee hoor. Hoeft niet. Nee. Ah. Ja, nee. Druk. Ik ben druk. Ik vertrouw niemand hier. De RVE deed zo recht gemeen de laatste tijd tegen mij. Oh. Oh my god, dit is het huis van Levi. Oké. Daag! Wie is dit? Dit is allemaal van RVE. Wat? Ik dacht dat ze een ander pand hadden. Wow, wat is dat voor groot pand? Even kijken. RVE. Oh my god. RVE gebouw. Ik moet die trouwens ook nog wezen, want. Ja, ik heb bijna een positief VOG. En ik wil gewoon echt wel serieus gewoon dat ik nergens in de systemen sta, zeg maar, als oud RVE-lid. Oh my god, dit is Levi. Oh my. Wow. Oké, hele enge mannen. Nou, waarom eng? Ik heb het met z'n... Nou ja, oké. Kan ik hier ook ergens naar binnen? Maar misschien moet ik gewoon die computer even leeghalen met mijn bestanden. Want als ik nu positief VOG ga krijgen, dan... En ik ga ergens werken en ze gaan navraag doen. Heeft ze bij RVE gewerkt? En ze zeggen, ja, het staat in het systeem. Ja, dan ben ik de lul. En als ik in een andere gang moet ook, weet je, dan... Even kijken... Kan ik hierin? Wacht. Gaat het mij lukken? Ik moet wel hoger springen. Dit is echt... Oh my god. Oh, lekker in een kopweb. Stom. Waarom maken ze die panden hier niet schoon? Oh my god. Ik kan hier gewoon in. Wat is dit allemaal? Een aquarium zonder vissen? Die hebben ze zeker opgegeten. Wat is dit? Meer lijst. Oh, daar moet ik heen. Ik moet naar dit kantoortje toe. Even kijken. Oh my god, er staat een computer. Ja, snel. Oh. Die stomme stoel. Oké, ik ga even zoeken naar mijn bestanden. Ik moet even, heel snel even eten. Ik heb zo honger. Oké. Even kijken. Ex-leden. Ja, Martje. Even kijken hoor. Als ex... Wat is dit? Nee, ik ben je ex niet meer, Luis. Dan was ik dat maar. Even kijken. Nee. Waar staat mijn naam nou? Levi, volgens mij hoorde ik daar wat. Huh? Wat doe jij hier? Wie? Hij is heel graag van die stoel af. Wie ben jij? Hé, hey joh! Van die stoel af. Doe rustig. Ik weet goed al wie ik ben. Oh, hallo. Oh, wat doe je hier? Een mailtje versturen. Ik heb mijn telefoon is leeg en ik moest dacht even ik de vorige keer wel duidelijk was. Deze voelen. Nou, nee, doe dat maar. Ik heb je de vorige keer gespaard, Martje, maar ik kan je ook nu gewoon afmaken. Nou... Wat kom je doen? Een mailtje versturen is ongeloofwaardig, Martje. Kijk gewoon, de mail staat open. Shit. Dat is niet de mail, Martje. Oh, dan heb ik het verkeerde programma. Dat zijn de bestanden. Ja, heb ik het verkeerde programma aangeklikt. Het verkeerde programma, Martje. Ja, dit is... Oh. Sorry. Appen. Wat? Je komt elke keer maar terug. Eerst het andere gebouw en nu hier weer. Ja? Mag dat niet? Je hebt ons verraden, Martje. Dan kom je ook nog hier eventjes leuk terug. Die bestanden die horen hier in de computer. Ja, nee, ik moet uit het bestand. Waarom? Omdat als ik bij een andere gang ga, dan kunnen ze niet zien dat ik hier bij die stomme RVE heb gezeten. Ja, ik dacht het al, hè, Lumius. Dat maakt helemaal niks uit, je bent hier lid geweest en je blijft hierin. Iedereen die hier lid is geweest, blijft in het systeem, hoe dan ook. Geen uitzondering. Verwijder gewoon mijn naam, oké?
Waarom? Ik heb weinig positief VOG. Ik wil niet dat ze mij gewoon gaan linken aan RVE. Want dat doet iedereen namelijk. Had je erover na moeten denken, Martje? Ja, nee. Wie ben jij om dat te doen? Nou, had je ook even kunnen vragen of we binnenkwamen? Ik heb toch gevraagd of ik binnen mocht komen? Dat heb je helemaal niet gevraagd. Dat heb ik wel gevraagd. Nou, ik heb het serieus net gevraagd aan mezelf en het mocht. Jezelf? Ja. Maar wie ben jij hier in RVE dan? Ik ben een, even kijken. Jij bent niemand. Ex-formuleerd, nou? Wat? Waarom ga je nou dan weer op die computer? Oh, ik zit niet letterlijk op de... Auw! Afwezen. Terugkomen, hier in de hoek, hup. Ja, jeetje, doe even rustig. Doe rustig. Ja, doe rustig. Elke keer kom je maar weer terug, Martje. Ja! En dan vergaat je ze ook nog volume is. Zo. Ja? Ik denk dat ik een beetje klaar ben met jou, Martje. Oh jee. Nee. Ik denk dat we jou mooi even hier gaan slachten. Slachten? Maar ik ben niet lekker. Wat? Ik kan me niet opeten hoor. Nee, dat klopt. Ja. Maar ik zal je even terugzetten. Nee, dat ga jij niet. Moet je wegwezen daar. Nee, jij... je gaat me niet erin zetten. Ga weg. Nee! Wat ga je er tegen doen dan? Wat ik er tegen ga doen? Ik ga die computer slopen. En wat wil je, wil je dan bereiken? Dan kom je er helemaal niet uit. Computers lopen. Denk je dat de bestanden niet op een harddrive staan? Misschien heb ik wel denk je dat wij dom zijn, Martje? Misschien heb ik wel een aansteker bij me. Denk je dat we ik zie hier TNT zijn, liggen namelijk. Moet ik mijn aansteker eventjes pakken? Er zit nog geen buskuit in, Martje. Oh. Nou. Ik denk dat we het heel simpel gaan doen. Wat? Of je rent nu binnen 5 seconden weg of ik steek je dood. Je hebt 5 seconden, Martje. 5. Ja, maar zo snel kan ik niet. 4. Waar ben ik heen? 3. Ah! 2. Auw. 1. Ah! Godsamme. Nee! Oh, nee! Oh, ook? Oh, nee! Nee! Oh, dit is ook nog zo'n straat dat nu. Je denkt... Wat de... Oh! Door! Wegwezen hier! Wat doen ze allemaal? Wat een drukte! Goh, wat een stomme RVE, zeg. Hoe kom ik nou ooit uit die bestanden? Nou, ik hoop niet dat ze weten waar ik woon, want straks staan ze elke keer voor mijn neus hier. Mijn huisje, of in mijn huisje. Dat is echt niet, echt serieus. Hoe moet ik dit doen? Hoe moet ik nou uit hun bestand? Want zo kom ik toch nooit bij een andere gang. Oh my god. Nou, ik ga hier lekker wachten. Hopen dat mijn bouwvergunning gauw geregeld is. Dan kan ik hier mooi een martelkelder maken. En dan ga ik die RVE-leden eens een keer martelen, joh. Weet ook eens een keer hoe het voelt.